Doen rest op de tribunes bij Sportclub Cambuur ontstiert nog de minderprestaties van de ploegtje in FC Dordrecht. Een verslag van Andor Faber. En dat wist het begin van Cambuur nog goed is, want de Leeuwers komen na 10 minuten op een 1-0 vastsprong. Het is Tyrone Conrad die het doelpunt maakt. Een mooie lange bal van Robert Schilder op Sam Hendricks. Die gaat de keeper voorbij, is net egoïstisch en leidt de bal op zijde. Voor Conrad is het dan een kort kunstje om de 1-0 binnen te tikken. Cambuur krijgt dan daarna wel een waskoring via Jari Schuurman. Die had je tiert erom om uit te hellen. Misschien Scott Git Vardel. En in de tweede helft rint het dan Hielendal mis voor Cambuur. Het is hier Crescencio Summerville die de bal oppikt. Wat gelukkig mij krijgt. Maar de Cambuur defensie griep net in. Hij kent trorinnen en maakt het na 22 minuten de liedmaker. Cambuur op het Oermcel zo. Kind de vastsprong op een eind net vasthouden. En sjucht dus dat Dordrecht via Summerville op Liekense hichten komt. Het wordt in de eindfase nog slimmer, want Dordrecht krijgt een strafskop. Daan Boerlagen maakt het hier een overtreding. Ja, dat is de vraag. Is het een overtreding? Het is lastig te zien, ook in de verhelling. Maar de scheidsrechter leidt de bal op een stip. Na een afkoelingsperiode van zo'n 10 minuten bleef de strafskop staan. Daniel Bredijk is de onvierde van Dordrecht. Die neemt de strafskop en benut hem. Dordrecht komt in de blessuretijd op 2-1 en een nieuwe nederlaag dreigt voor Cambuur. Het wordt zelfs nog slimmer, want hier is het Jeremy Seintje die de bal krijgt en er nog 3 van maakt. Een nieuwe nederlaag voor Cambuur dat er toch zakt naar het 15e plak in de eerste divisie. We zullen wel een ander vaartje moeten tappen om dit om te draaien. En dat zal toch, we zullen toch gewoon beter moeten spelen. We zullen toch korter erop moeten zitten en meer duels moeten gaan winnen. Ja, dat zullen we moeten gaan toevoegen. Maar goed, dat is de laatste weken ook niet gelukt, waardoor we ook wedstrijden niet wonnen. Ja, en vandaag staan we daar ook heel slecht bij. Dus ja, dat zijn heel veel dingen waar ik in ieder geval over na moet denken. En ja, dat maakt het er zeker niet makkelijker op.